Hallo, weet u waar de boekbinderij is? Knooppunt 44 bedoel je? Ja, Ja, die bedoel dat ik. is als je hier de straat gewoon volgt. Dan heb je een zijstraat naar links en is het eerste huis op de hoek. Oh, helemaal goed. Ja? Dankjewel. Oké, succes daar. Ja. Doei! Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij knooppunt 44, de enige boekbinderij in West-Zeeuws-Vlaanderen. Gaan jullie mee? Ik ben Frits Baars, ik woon hier in Zuid-Zanden met mijn vrouw, 2 kinderen. Wij hebben een boekbinderij, knooppunt 44. Sinds 2007 zijn we hier komen wonen en hebben we hier het atelier ingericht. En hoe bent u op dat idee gekomen? Ik had een droom. Dat is waar gebeurd, dit verhaal wat ik nu ga vertellen. Ik had een vogelboek wat 30 jaar oud was. Ik had geen werk omdat ik gestopt was met mijn boerderij. En dat vogelboek dat moest gerepareerd. En toen ben ik echt midden in de nacht wakker geworden met het idee dat ik boekbinder moest gaan worden om mijn vogelboek te kunnen repareren. Hier krijg je een beetje idee van hoe een boek eigenlijk in elkaar zit. Een boek is opgebouwd uit katernen. En die katernen die worden met deze naaibank aan elkaar genaaid. Dus die katernen kun je op linten naaien, maar je kunt ze ook op smalle touwtjes naaien. Je kunt ze op leren of perkamenten stroken naaien. En als je zo'n stapel katernen hebt, dan komt daar een mooi schutblad omheen. Dit is niet een bijzonder mooi schutblad, maar het is wat duidelijk. Dit is het schutblad, dat komt er dan nog op. En dan komt er een harde kaft op of een zachte kaft. Dat kan een rechte rug zijn. Dat kan een ronde rug zijn, dat kan met titel zijn, dat kan ook een etiket zijn, maakt allemaal niet uit. Wij werden gevraagd voor een tentoonstelling in Waterlandkerkje. Dat is iedere zomer een serie tentoonstellingen met onze boeken. En het leek ons leuk om het dorp daarbij te betrekken. En toen hebben we deze boekjes gemaakt, zo'n 600, verschillende kleuren en formaten. En er zijn alle mensen langs geweest om te vragen of ze op de eerste bladzijde het woord Zuid-Zanden wilden schrijven. En waar en hoe, dat deed er niet toe, maar ze mochten verder niets, alleen Zuid-Zanden schrijven. En de meesten hebben dat gedaan, sommigen die maakten er wat kleurigers van. En er waren ook mensen die daar echt werk van gemaakt hebben. Mooi. Ik zal een paar mooie laten zien. Dat is natuurlijk van een klein kind. We hebben gevraagd of iedereen van 0 tot 100 jaar mee wilde doen. Dus er zitten ook tekeningen in bladzijden die gewoon volgekrast zijn. Dus elke inwoner echt in Zuid-Zanden Nou, heeft, niet iedereen heeft het gedaan, maar we hebben van de wonen ongeveer 570 mensen in Zuid-Zanden. En we hebben, ik meen iets van 60 boekjes over, wat betekent dat er 540 mensen meegedaan hebben. Ja. Dus dat is een Super. goede score, hè? Ja, dat super. vonden wij ook. Leuk. Nou, hier heb ik eerst alle kleine papierreparaties uitgevoerd. Kijk, dat zijn hoekjes die eraf zijn.